Yo, welkom bij Fatmark Cypher Time. Ik zie dat benoemd Grafravers represent en vandaag hebben we 4 solo-artiesten uit West-Vlaanderen op bezoek. Hi, Ico. Yep. Zaken, wie zie je? Wat heb je al gedaan en wat kunnen we je vooral vinden? Nog een dag, MC Ico dat de naam. Vind me weer op soundcloud.com/damcodproducties. Brechtje met een producer, dat gaat vrij goed. We zijn bezig al wat nummers te maken, we zien wel waar we uitkomen. We zijn ook bezig met feestjes geven. 7 september hebben we de volgende afspraken. Toppen met onder andere de Grafravers en veel meer. Check zeker Facebook en check zeker Damcode Producties. Yo, ik ben Elusive, ik ben Engelstalige MC en beatmaker uit Moorsleden, West-Vlaanderen. Ik heb al beats gemaakt voor verschillende artiesten en dat gaat in de toekomst zeker nog gebeuren. Verder ben ik ook aan het werken aan een soloalbum al 2 jaar, maar dat gaat nog niet voor direct zijn. Dat gaat nog even door, maar gaat er zeker van horen. En je kunt me vinden op YouTube, Soundcloud, Facebook, Elusive for Real. Dus zeker check. Ja, ik ben Huis, ik ben van Nippen, West-Vlaanderen. Ik heb recent een EP uitgebracht, gemaakt op eigen bodem, all beats van Elusive. Featurings met Elusive 7 en Ga, waarmee dat ik ook in de toekomst een tapeje kan uitbrengen. En nog een beetje werken als solo project ook. Voor de rest kan je mij chatten op Soundcloud, Facebook. That's it. Yo, ik zie dat, afkomstig van Nipper, maar bewuste hip-hop. Je kunt me vinden op Soundcloud. Ik ben bezig aan een tapeje met Hush, een duster tapeje. En er komt sowieso een solo projectje eraan. Beats van Elusive, van Ubuntu, dus om me in de gaten. Check die shit. Peace, Fatmark, represent. Meer moet er niet gezegd worden. Let's cypher! Yeah, yo, Fatmark Cypher, MC Ico, Elusive, Hush. Ra! Yeah, Fatmark. Yo, de volgende ronde bar 6 seconden wil ik duidelijk maken dat in de cirkel stonen. Draai rond het sociale. Iedereen doet zijn ding, zeg we dat wil. Mijn niveau en skills mekaar verbeteren naast je en dat we wel. Leiden dit houden vooruit, want er ligt dit weer achteruit. Want hoe lang blijven we gezond, wanneer houdt je kistje uit? Zolang het dat duurt, doe mee als cypher gebeurt. Twappen met de graver, zet de hand of leiden tappen kuren. Je moet het weten, die moeten ondersteunen. De feestjes dat collega geven, zodat er in de sfeer gemaakt een naam creëren. Door die ondergrondse shit te kanaliseren. Het folk hip-hop, leren appreciëren. Het is een zwoer dat telt, het is een zwoer dat zit. Het is hier die cypher time, zware Fatmark shit. Yo, beat 6 seconden, en lijkt aan momenten. Want dat is zonder gesten, yo, en zonder dit en dat. I observe the atmosphere like a black hole with the mad flow in my headphones. I'm on another plateau, my manifesto with my vision on sound waves. Underground tape vibration make the ground shake. The sound I make is similar to war cries. A picture that I paint of my mental archive. Like the far side, I drop non-stop hip-hop. I love it so you know I won't stop. I won't go pop like a bubble I tell. Nice to meet you, I'm Mr. I to the double L. Rap so swell, represent West Flanders. Fatmark Cypher, het is zwart en niet anders. Big up to the Gravers, Fatmark en JNS. The mic I bless, while I blow out the stress. Roll it up and spot the lighter. Dope beat, dope rounds, that's the definition of a cypher. Zet hem open in de baslin, smit hem in de rein. Roos ik wat dieper, al je weet dat hoe geluid vind. We zijn MC's in verbinding, al de 6 beats. Hier een Chester Bars van die dope rim. Ik zijn de hip-hop junk, als cool geleid. Van kwaliteit, lekker naast zijn eerste demo-tape. Zweven in de speer. Top blijf gefocust met 4 hits, kan je garanderen dat die dope is. Laat de rim circuleren, let het plan draaien. En de cypher met de hoog hip-hop percentage. Ik bouw aan mijn lin, lekker Tetris, de meeste moesten zaken. Lekker dragen van mijn Nike's. En de mood, ja, dat vibe verlost smooth. Old school beat, dat gevuld met wat jong bloed. De sfeer zet goed, flows vloeiend en de rund en de cypher. Huis represent. R.A.H. in de cypher. Toppen met de boys, stukjes ja van excitement. Die zon vloeit, vloos op je ervaren, voelt de Fatmark vibe. Adrenaline kick shit. Waarvan ben je zelf hoesten? Creatief kiss check je. En ik kijk een line, maar je wilt alleen meer. Je bent mee en het is machine naar de 90s. Bienvenue à bord, laat je nummer ho, heft je nummer over. Stapt op de bas, alle bogen omhoog. Weer brengt die het te hoofd in de kwakkelende zomer. Vandaag is de dag dat ik de visuele wereld veroveren. Rap Amazone, evenveel skills, ik heb zones. Dus in met mijn ik wil lekker blozen, lekker cobra. Geboren voor dat ding, ik doe het met de beat en mijn polsen. Toegewijd, like de Boeddha Monk, ja. Like the Buddha Monk, ja, what? Fatmark 2013, Cypher, inderdaad. Ja. Elusive, Hush, Ra, MC Ico, what? Yeah, ja.